Er zitten er nu bij. En dan is het gewoon simmerwaar. En mensen, wat is dat dan noffelijk? Wat een noffelijke temperatuur. Dat nou al die kelt van de oude dagen. Wel, zo zal het net blijven als je het. Nee, de bewolking is er. En het ruint en het wordt weer koeler. Allereerst maar even naar Joen en vannacht. Bewolking, uit een trog ruin. Soms ruint het stevig. En letter vannacht zelfs een paar buien. Maar komen ze op tonger. De temperaturen al 12 graden, een milde nacht. En de wind. Ja, die zal zwak of matig wezen, komt uit zuid-eerst, letter zuidwest en kan letter in het watergebied even vrij krachtig worden. Dan op naar morgen. Een dag met een protte bewolking, toch komt die zinnen overal wel even te vastgaan. De meeste zinnen en het meest droge waar in het westelijk kustgebied, noordwestelijk kustgebied en in het watergebied. En verderop de provincie, ja, toch meer en meer buien, ja, vooral in de midden. En dat kunnen pittige buien zijn, maar komen ze op tonger en misschien ook wel windstitten. En hoe de wind sprutsen, nou ja, eerst de temperaturen maar even, 14, 15 graden, koel. En hoe de wind sprutsen, ja, we gaan een matige en vrij krachtige wind uit het westen tot noordwesten waaien. Watergebied, kustgebied krachtig rond Hut en boven de Islamar en de Marne ik een krachtige wind. Dus een duidelijke waarschuwing van de watersporters. Het vooruitzicht. Manje en buiken, temperaturen net al te hoog, 15 graden. En zeggen we naar Ties en Maasje, hebben droogwaar, flink wat zinnen en de temperatuur zandje of 18 graden. Nou ja, daarmee wordt het weer even wat milder. We maken manje, maar weer even in het waarsje.